Alleen nog de Jerrebarren. Dit boert en een liets hokje. Dat is er nog oer van het Eibertszien bij Jennewoord dat op deze dag 35 jaar uiteen zette. Doe gie het min met de grutte vogels. Ze wien reis niet meer. Dus water onder oren met dit station bezocht de Jerrebarren weer om te krijgen. Dit hokje dat stiet je natuurlijk nog steeds. Dat is nog eigenlijk het laatste restant. En verder hebben we hier hele grote gazen kooien. Grote iepenkooien, wat ze in- en uitvliegen konden. En ik oerdekte kooien die we dan eigenlijk min of meer gebruikten voor de zogenaamde uitwijnvogels. Dus daar konden ze dan eigenlijk een seizoen in zitten. En dan kregen ze het hier daarop de vrijheid. Deze Jerrebarren had een eigen reality show met een webcam op internet. Zeg je dat joer today? Die herintroductie van de soort is heel goed slagen. De brieden nou staan 100 sponsjes in uw provincie, maar dat hadden ze 34 jaar nooit verwachten. In het begin dachten wij natuurlijk van, goh, het wordt niks. Het weer u is natuurlijk voorgespiegeld van, nou ja, in gevangenschap. En ze gaan brieden in gevangenschap en dan is ze los en dat is voor een succes. Nou, allegaar niet natuurlijk. Ik bedoel, het had wel 4 jaar hierdoor voordat we uiteindelijk het eerste A-jaar eens een keer kregen. Maar het slag er toch. En daarmee wordt de vraag actueel of de stichting nog bestaansrecht had. Zeker de eerste 4 jaar gaan we nog wel terug en waarschijnlijk ik nog wel langer. Om vooral ervoor te zorgen dat iedereen wat meer genieten kan van de Jerrebarren.